redelijk enthousiast over. Soms zeg je, ja, dat draaien we niet, dat is niet geschikt. Maar er zijn ook van die momenten dat je een cd in handen krijgt. Ja, dat is bijzonder. En dan laat je al die cd's die verder die week zijn binnengekomen gewoon naast je liggen. En die plaat die blijf je dan alsmaar draaien. Ik kan me nog herinneren dat ik dat had bij bijvoorbeeld Darrell Williams. Ik kan het ook bij Chris Delmhorst. En ik kan me nog goed herinneren dat er een aantal jaren geleden had bij de dame die nu komt. En waarvan ik dus nu probeer de naam goed uit te spreken op de wijze waarop Bert dat altijd al gedaan heeft. Antje Doevekot. Bij die naam toen ik die voor het eerst las dacht ik, nou dat is iemand uit... Uit Middelburg of zo, hè? Zeeuws-Vlaanderen. Heidelberg. Maar dat blijkt niet zo te zijn. Ze is geboren in Heidelberg, in Duitsland. En ze is op jonge leeftijd in Amerika terechtgekomen. En ze heeft daar prachtige albums gemaakt. En dat album waar ik het over had, dat was The Near Demise of the High Wire Dancer. Prachtig! Goed, ik heb net nog even gespeeld. Want als het meer dan drie woorden is, dan wordt het moeilijk. Maar het is me gelukt, ik ga het niet nog een keer proberen. Maar die plaat was werkelijk zo mooi, dat ik die weken misschien nog wel langer ben blijven draaien. En sindsdien volg ik die zangeres. Ik heb ze nooit eerder live gezien. En dan is het te meer bijzonder dat je dat dan voor de eerste keer mee gaat maken bij Crossroads. En dat geldt, denk ik, voor jullie ook. Dames en heren, probeer het nog een keer. Antje, doe voor kat! Well, just like Edie, I just wait for my name and then I come on stage. Except I feel like I should speak Dutch because my name is 100% Dutch, but I don't, so. In fact, this is my first full tour of Holland, and I completely agree with Edie that the people are so, so mooi, right? Nice, awesome. And so are the stroopwafels. They're pretty great. So I'm going to start you off with a traditional song. This is called I Am Stretched on Your Grave. Stretched on your grave, and I'll lie here forever. If your hand were in mine, I'd be sure we'd not sever. My apple tree, my bright rose, it's time we were together. For I smell of the earth, and I'm worn by the my family thinks I am safely in my bed. From morning till night, I am stretched out at your head, crying out into the air with tears hot and wild for the loss of the girl I loved as a child. Yeah.